Het lieket weer hield hij drokker te worden in het Iepenbier vervier. Er binnen weer meer mensen op paad, maar kan dat wel op een veilige wijze, zei mij corona. Of wordt het alweer te drok in de treinen? Wij vregen het van de morgen om de reizigers op de stations van Veenwouden en Boetenpost. Hoe was het in de trein? Was het druk? Heb ik eigenlijk niet opgelet. Normaal gesproken is het wel drukker. Dus het viel wat dat betreft mee vanochtend. Dat betreft mee, ja, klopt. Het valt op zich wel mee, alleen nog mag ik wel zeggen dat er wel... Nou ja, er rijden natuurlijk wel minder treinen nou, dus als er dan wat uitvalt, dan is de trein wel weer best wel druk. Maar verder valt het best wel mee. En wat corona betreft, een mondkapje in de trein, iedereen houdt zich eraan voor zover u kunt zien? Meestal wel, ja. En er is enkele geval dat iemand hem net onder de neus heeft, maar ja, daar ga ik niks van zeggen. En de conducteur ook niet, dus dan moet je maar proberen zoveel mogelijk afstand in de trein te houden van die persoon. Het is wel oké. Je kunt wel zeg maar alleen zitten, maar over het algemeen de helft van de stoelen of zo zit vol. Dan viel die wel veilig in de trein. Ja, zeker. Ik ben wel alert, maar ik voel me wel veilig, ja.